Niet te geloven! Kijk daar eens! Het is een echte stuiver! Wie gooit er nou zoiets op de grond? Ik zal hem maar waarschijnlijk meenemen, want wie weet, misschien pakt iemand anders de stuiver wel. En dan ben ik wel echt hartstikke arm. Wacht eens, dat kan toch helemaal niet? Hoe kan ik nou ineens gevangen genomen zijn? Volgens mij is het misschien een list van iemand. Hallo? Wat? Jij? Wat heeft dit te betekenen? Wie had dat gedaan? Ja, wat? Jij? Maar waarom heb je dat dan gedaan? Ik wil zo graag met die dingen doen. Ja, als je zo graag dingetjes met mij wilt doen, dan had je dat toch eerst aan mij moeten vragen. Kom, waar wacht je nou toch op? Laat me alsjeblieft vrij voordat ik helemaal boos word. Ah, dat lig op. Maar vertel eens, waarom wil je nou zo per se dingetjes met je doen? Ik voel me zo alleen. En want iedereen die iets anders aan het doen. En ik voel me zo bezorgd. Je voelt je bezorgd. Ja, daar zit wat in. Weet je wat? We kunnen trouwens eens eventjes bij mij thuis gaan. En dan kunnen we daar leuke dingetjes doen. En daarbij, Siri zal ook wel trots zijn als jij er bent. Maar voordat we dat gaan doen, moet ik eerst nog wat boodschappen doen bij de prijzenwinkel van Bas. Dat is een goed idee. Oh, goedemiddag Ricardo. Dag Bas. Ik wilde je... mag ik misschien eventjes een paar boodschapjes van jou... Ja, natuurlijk. Wat kan ik voor u doen? Nou, ik zou zo graag eigenlijk... alleen maar vers brood willen. En een plakje kaas en zo. En dat was het allemaal. Oh, en ook nog wat giers voor mijn vallen pakketje Siri. Zeg, wat is dat voor zo'n dingetje? Dat is geen ding. Dat is een jukebox. En in die jukebox kun je allerlei leuke liedjes beluisteren. Als je nou trouwens iets wil opzetten of zo, dan is dat geen probleem hoor. Kies gewoon een nummer uit en ga uit je dak. Dan ga ik voor Ricardo eventjes wat te halen hoor. Ik kom zo weer terug. Best wel leuke muziekjes. Ik zal voor jou een hele leuke plaat opzetten hoor. Hé, dit nummer lijkt me best wel leuk. Zijn jukebox helemaal kapot gemaakt. Ik kan dat zo toch niet gaan doen. Als Bas dat allemaal gaat zien, dan gaat hij helemaal uit zijn dak. We moeten ervoor zorgen dat hij daarvan niks af weet. Hier zijn de boodschappen. Rot! Nee! Mijn jukebox! Helemaal aan de Filistijnen! Dat was mijn gloednieuwe jukebox! Ja, Bas, ik kan het uitleggen. Je hoeft helemaal niks uit te leggen. Maak maar dat je gauw wegkomt. En kom maar niet terug voordat je je verontschuldiging hebt aangeboden. Maar Bas, ik... Nee, wegwezen! Ja, ik weet het, Siri. Ik heb helaas geen boodschappen kunnen doen. En weet je waarom niet? Omdat Bas me daarnet heeft uitgegooid. En omdat dit meisje hier net voor grote problemen heeft verzorgd. Daarom heb ik helaas geen boodschappen kunnen doen. Ik ga daar zo niet gaan doen, meneer Ricardo. Hoe, je kan daar niks aan doen. Moet je maar eens nagaan wat je daarnet hebt gedaan met die jukebox. En dat Bas me zomaar heeft eruit gegooid. Ik hoop dat het niet nog een keer erger gebeurt. Hallo, met Ricardo Cartoon. Goeiedag, meneer de boswachter. Leuk dat je nog eventjes belt.
Oh, u heeft iets heel interessants om aan mij te laten zien. Ja, als het interessant is, dan kom ik zo meteen naar je toe, hoor. Ja, over enkele minuten kom ik naar je toe, hoor. Ja, dan straks, meneer de boswachter. Tot later. Klein meisje, ik geef je nog één kans. Maar als dat ook nog misloopt, dan zit jij mooi in de problemen. We gaan direct naar de boswachter, want hij heeft een grote verrassing voor mij en ik denk dat hij heel erg tevreden zal zijn. Nou, dat vind ik echt heel plezierig. Ricardo, je bent er. En fijn dat je je kleine zusje mee hebt meegenomen. Maar meneer de boswachter, eigenlijk is... Hallo, kleinie. Wil jij soms misschien meerijden in deze mooie wagen? Oh, dat lijkt me echt schön, zeg. Mooie wagen? Ja, dit hier is mijn boswachterswagen. Die heb ik dus van mijn tweelingbroer gekregen. Ik mocht die zo lang gebruiken als ik maar wil. Die is wel een beetje groot, zie ik. Ja, maar daarom is het ook een hele grote auto. Kijk, dit is de hendel. En als je aan die hendel... Ik wil dat wel eens proberen. Nee, niet aan die hendel. Als je daar aankomt, dan gebeurt er iets vreselijk. Oh nee, hè. Toch niet mijn mooie wagen, hè. Die had ik sinds net... gekregen van mijn tweelingbroer. Ik denk dat we je maar beter alleen laten, meneer de boswachter. Nee. Laat. Dat kun je me niet toelaten. Ik vind, hè, dat je maar beter een oplossing kan bedenken om mij weer een nieuwe auto te krijgen. Want ik kan niet leven zonder zoiets. Ja, meneer de boswachter. Ik begrijp wat je bedoelt. Ricardo, ik kan dat niet gaan doen. Je kunt er zeker wel wat aan doen. Denk je soms dat het allemaal vanzelf gaat? Omdat dit iedere keer zelfs gebeurt? Maar ik kan daar niet anders aan doen. Weet je, ik kan maar beter je terugbrengen naar je vader. Misschien kan hij je fatsoen leren. Ah, dus daar zit je, schattenbout. Ik heb je overal lopen zoeken. Zeg, meneer, kent u haar? Ja, natuurlijk. Ze is mijn dochter. Ik heb de hele stad lopen afzoeken, maar ik kon haar nergens vinden. En toen dacht ik, hij zal waarschijnlijk in het park zijn. En ik zag haar meteen zitten. Meid, we moeten naar huis. Je moeder heeft het eten klaarstaan. Maar waarom moest ik dat? Ja, wil je soms doodgaan van de honger? Nee. Nou, kom dan maar mee. Zeg, papi, ik vind dat ik hem wel kan missen. Maak je maar geen zorgen, schattenbout. Misschien ooit eens op een dag kun je nog een keertje met hem spelen, hoor. Ja. Oh. Maar nu moeten we echt gaan, want zometeen wordt het eten koud. Ja, dat is waar. Nou zeg, dat ik daar achterhand echt... kan meemaken. Het ziet er naar uit dat ze weer eindelijk terug is bij haar papi. Maar ik denk dat ik ook maar beter naar huis kan gaan.